We zijn weer terug en zoveel te vertellen. We zijn weer terug, avonturen die wachten. Als het je lukt, elke dag. Bergonde had wel gelijk, we waren echt aan vakantie toe. Ja, lekker even weg van Darka en zijn vervelende plannetjes. Fijn tot jezelf komen in de vrije natuur. Die rooi is leuk. Echt zo'n beachbody-type, vind je niet? Ja, het is perfect. Hey, we kunnen een beachmodeshow organiseren voor de jongens. Ze hebben het druk, Stella. Nou ja, ik wou dat ze van die stomme dingen afkwamen en bij ons kwamen zitten. En ik wou dat ik er ook een had en met ze mee kon doen. Stella, kom toch lekker liggen en geniet een beetje van je rust. Ja. Weet je, je kunt niet winkelen, de jongens letten niet op ons. En kijk, Tekna draagt niet eens een badpak. Ik wil niet bruin worden, dus waarom zou ik dan een badpak aandoen? Oké. Hey! Speel je niet mee? Dit is echt iets voor jou. Waarom speel jij niet mee? Hebben ze het verkeerde aan? Niet iedereen is gek op sport, Leila. Draag jij dat hout soms om stoer te lijken? Dat is niet voor de sier. Dat heet nou brandhout. Oké, en waar is het brandhout dan voor? Voor het kampvuur vanavond. Nog nooit wezen kamperen? Oh. Ooit een vuur gemaakt? Jij kan niet leven zonder winkelen en glamourbladen, geloof ik. Nou, ik ben zoals ik ben. En, wat zouden jullie morgen graag willen doen? Ik wil terug naar de stad. Ik wil wat dieper het bos in. Ik heb gehoord dat daar grote beesten en de vreemdste wezens leven. Lijkt me een leuk avontuur, Zara. Oeps. We kunnen morgenochtend ook onze aanzichtkaarten versturen. Normaal gesproken sturen jonge meisjes aanzichtkaarten aan hun ouders. Maar, Musa, je vader? Nou? Oh, dat is oké. Ik heb hem er nog nooit een gestuurd. Maar eens is de eerste keer. Oh, magische aanzichtkaarten, hè?